je blik richting mij en de dingen die je zei. Je bent organisator van een mooi festival. Nou ja, eigenlijk mooie avonden voor de jeugd, Jeffrey Verwerne. Want ik moet zeggen, mijn complimenten. Het zit allemaal goed georganiseerd in elkaar. Hoe lang doen jullie dit al? Wij doen het al sinds oktober 2014, dus alweer heel wat jaartjes nu. Hoe is dit idee, dit initiatief eigenlijk ontstaan? Je bent een van die jonge gasten. Ik kijk hier naar de vrijwilligers, een hele mooie mix. Maar hoe is dit ontstaan? Nou, het is eigenlijk ontstaan omdat ik zelf uit die leeftijd raakte en er voor ons toen destijds niks werd georganiseerd. Dus ik dacht, dit wil ik voor de volgende generatie anders doen. En samen met een paar anderen zijn we toen hier in Wijkhuis de Geesterdonk minor begonnen om het gat op te vullen. Want de jongeren die kunnen niet meer naar een schoolfeest toe of naar een jeugddisco. Maar ze kunnen ook nog niet op stap. En daartussenin vullen wij het gat op. Maar dan begin je heel klein, denk ik dan. En dat groeit naar iets groots? Nou, we begonnen eigenlijk al heel groot, maar dat was wel heel onverwacht. We wisten ook niet wat we moesten verwachten de eerste keer. Dus we dachten, als we 100 kaartjes hebben, dan is dat mooi. Maar als het volle bak is, dan kunnen er zomaar 550 jongeren in de zaal staan. En die komen dan uit alleen Helmond of toch de hele regio? Nou, toch de hele regio. Voornamelijk wel uit Helmond natuurlijk, maar ook uit de omgeving. Nuenen, Geldrop, Zomeren, Asten, zelfs uit Eindhoven. En als we een iets bekendere artiestenkeer hebben, dan zien we zelfs iets verder uit het land jongeren op minor afkomen. Ja. Wat je zegt artiesten, jullie doen dat met disjockeys. Mag ik zeggen een beetje wisje in het klein? Wisje in het klein, dat vind ik wel een mooi compliment, ja. En ik hoop dat die artiesten uiteindelijk ook op wisje kunnen belanden natuurlijk. Dit zijn toch wel jongens die eigenlijk beginnen disjockey zijn, tenminste daar begin je mee. En je bouwt eigenlijk naar de climax met een grote naam. Ja, als het financieel toelaat wel. We organiseren het allemaal vrijwillig en we hanteren een lage entreeprijs, omdat wij vinden dat het voor iedereen toegankelijk moet zijn. En daarvan betalen wij ook alles. Dus echt hele bekende artiesten zitten er niet in, maar als het een keer kan, is het wel leuk om een wat bekendere naam natuurlijk op het podium te hebben. Je zegt over vrijwilligers. Ik zag al een hele mooie mix van jong en oud. Kun je dit een beetje vasthouden? Of krijg je er toch weer jongeren bij die de leeftijd ontgroeien om hier te komen? En misschien zeggen van, ik wil daar mijn één tijd en energie in steken. Die zien we zeker. Die zit er zelfs eentje nu bij de organisatie. Die vindt het ook leuk om mee te helpen. En groeit ook uit die leeftijd en die geeft een nieuwe energie. Wat hebben jullie dan via de Facebookpagina of hebben jullie een website? Hoe maken jullie zoiets bekend? Allebei. We zijn heel actief op social media. We hebben onlangs ook nog een TikTok-account geopend. Want daar zitten alle jongeren op. Dus ja, daar moeten we op inspelen natuurlijk. Ja. En voor de ouders is alles terug te vinden op onze website. www.minorhelmond.nl. Nu heb je zojuist hoog bezoek gehad, want onze burgemeester kwam langs. Ja, een uitnodiging vanuit het college is nooit verkeerd. Hè, dat ze mijn eigen ogen zien wat je voor de jongeren van Helmond en de omgeving doet. Dat klopt, ja. Want ik denk dat niet alleen bij het college, maar bij iedereen. Het moeilijk voor te stellen is wat het nu eigenlijk inhoudt. En als je het met eigen ogen ziet, dan zie je ook wat voor organisatie dat er achter zit. En hoe het feest in elkaar steekt. Let's go! Party rock is in the house. De jongelui in Geesterdonk, mevrouw Blanksma. Ja, bent u niet een beetje te oud om zich tussen deze jongeren te vertoepen? Ja, als ik daar mezelf in zo'n ruimte voor zie en ik zie al die jongeren huppelend en springend en gezellig bij elkaar, dan denk ik, was ik maar weer zo jong. Wat brengt u hier? Ik breng me hier dat ik en uitgenodigd ben en natuurlijk de vele waardering die ik heb voor al die vrijwilligers die zo'n minorfeest organiseren voor onze jongeren. En dat is een grote belangstelling, want hier zitten een paar honderd jongeren. En doe dat maar eens, zo'n fris feest, zo'n minorfeest. En dan na die coronatijd, enorm tof. Gewoon ja, dat is belangrijk wat u zegt, na die coronatijd, want we hebben een paar jaar eigenlijk niks gekunnen. Nee, en dan zie je toch dat als je die kinderen wel... Sorry, ik zeg kinderen elke keer, maar ik zeg onze jongeren tussen 13 en 17 jaar, de jeugd. Als je die dan op zo'n frisfeest, minorfeest ziet, dan denk ik, ja, ze hebben ook veel gemist. En dat dit nu weer kan, ja, ik krijg daar kippenvel van. Zou dit wat vaker georganiseerd moeten worden hier in Helmond?
Nou, ze doen het 5 keer per jaar. En 5 keer, dus 1 keer in de 2 maanden, wordt dit georganiseerd. En door zo'n kleine clubje van 20 vrijwilligers. Nou, dat kost al heel veel energie. En ik denk dat het mooi is als je het 5 keer doet en dat ook lang volhoudt. Nou heeft u zojuist ook een stukje geschreven in het Poesie-albummetje eigenlijk van Minor. Dus wat dat betreft misschien een opstap naar de rest van het college bijvoorbeeld om eens te komen kijken. Ja, absoluut. Ik zou zeggen, ik ben trouwens ook niet de eerste die komt kijken. Er zijn wel eens wat wethouders ook hier geweest. Want wat wil je als je dit met een jeugdvriendelijke stad en waarin je dus ook gewoon het gebruik van alcohol een beetje wil dempen, frisfeest, nou dan is dit ook wel wat het college wilde. En ze krijgen ook wel subsidie hoor. Dus wij sponsoren deze zeg maar initiatief wel enorm. Zullen we een dansje gaan wagen? Ja, ik zou het wel willen. Met jou? Heb jij de leeftijd?